Albert van der Ploeg, als wethouder kwam de naam bij jou over de vlier. Ja, en wij zeggen in het begin al dat ik in de Riet van Dongendeel van ja, dat het vertrouwen voortbier. En toen is de Riet van Dongendeel begonnen met een moosje die zei van ja, dit moet oors. Dat moet meer in de streek achterblijven als al gas winnen. En dat geldt ook voor de bestaande gaswinning. En we moeten meer vertrouwen hebben. En we moeten ja, een stukje zekerheid hebben. Dus ja, daar ben ik op een gegeven moment begonnen. Het Friese manifest is daaruit kwam. Is ik onben in Den Haag in 2016. En toen waren het ministerie Bossenbord kiedelen dat wij uiteindelijk hier een speciaal proces hadden om jouw proces te naad, maar een investeringsspoor en een ontzorgingsspoor. Nou ja, dat is wat Ron is. Maar ja, de gaswinning zat het nou liekert. Gaat het gewoon terug. Er is nog een procedure nou, hè. We gaan in de laatste fase in. Het ziet er op zich wel in als juist naar de mijnbouwwet. En daar zit natuurlijk al wel voorzorgsmaatregelen onderzoeken in. Dat inderdaad wel teruggaat. Het lijkt er wel op. Maar uiteindelijk moet het nou richting Raad van State. En als er dan zaken zijn die net goed in zijn, dan kan het altijd nog keerd worden. Ja, heb je nog hoop? Zat het nou lijkt, dan denk ik dat het wel teruggaat. Ook omdat wij net andere keuzes hebben. We hebben een heel soort gas nodig. En wat de enige is, hij zei ja, de helft het wel onder het woord erfgoed Waadzee bij. Ken dat wel? Ben die onderzoeken goed genoeg? Had die bij hem deelgang, kan het ontslepen dat hij bijhouden of net? Ja, en dat is heel zwaar. Ja, Bloksite experts is er van al. Maar ja, de zinstanders is het nee. Nee, en we hebben in Grains wel geleerd van dat de experts dat ik nooit weten. En elke keer zeiden ja, maar dit wisten we nog net, dus dat weet je net. Het is een moeilijk proces wat Bolsa is van hier de toenmalige Riet, de bestuurders hebben er eigenlijk wel wat meer, ja, een heel soort uithalen. En maar het afsprakenkader en aan een stichting Waakhoen, waarbij je dus ook inderdaad de boel en de afspraken bijhouden, denk ik wel dat we uniek zijn in Nederland. Ja. Nou ja, die stichting Waakhoen houdt dus ik in dat je hem zelf in de gaten houden moet. Dat we zelf in de gaten houden moeten op basis van de afspraken die maken binnen. Dat houdt ook in dat je KI-figuren nodig hebt, weet je ook afspraken op maatje kennen om dat te verifiëren. Maar je bent hem zelf altijd afhankelijk van de gegevens die we hebben. Maar die stichting Waakhoen die kan op plakken komen waar de oren net komen kennen. Dat is de meeste, dat is verslaan. Ja, al met al teleurstellend, Joert? Ik denk dat het een stukje realisme is. Ik kan net zeggen teleursteld. Ik was je nog heel, deze periode, die inspraakperiode die nu komt. En ik hoop dat de minister en ik hoop dat ze daar heel fatsoenlijk mee omgaan. Dat ze heel duidelijk uitlezen naar deze bevolking hier van ja, waarom al, waarom net. En ik denk dat we correct een list gewoon hebben met de minister en we hebben een stukje emoties jongen. En mensen hebben echt oprecht zwaar hier in dit dorp. En ik denk van dat had de minister deze keer goed meegekregen.